Geschreeuw en gescheld in de rechtbank bij de uitspraak in de zaak van de moord op Rainela Vijst. Maar de verdachte leek het weinig te doen. Ondanks het tumult in de rechtbank hoorde de verdachte het vonnis kalm aan. En verder in het nieuws vandaag. 30 boeren willen praten over uitkoop en een hittegolf in Zeeland. Goedenavond. De rechtbank heeft de 17-jarige verdachte van de moord op Rainela Vijst veroordeeld tot 21 maanden cel en jeugd-TBS. En dat is meer dan justitie had geëist. Dat de verdachte na de rechtszaak triomfantelijk deed over de in zijn ogen lage strafeis heeft meegespeeld bij de uitspraak van de rechter. Wordt dus veroordeeld voor doodslag en het hebben van een mes. Hij wordt vrijgesproken van moord, maar veroordeeld voor doodslag. Zijn beroep op noodweer of noodweerexces wordt verworpen. Hij krijgt een onvoorwaardelijke pijmaatregel opgelegd en daarnaast een jeugddetentie van 21 maanden met aftrek van voorarrest. Rainela Vijst werd op 8 september vorig jaar doodgestoken tijdens een studentenfestival in Vlissingen. Volgens getuigen probeerde hij een ruzie te sussen. De toen nog 16-jarige verdachte werd een paar uur na de steekpartij aangehouden in zijn woonplaats Middelburg. De familie van René reageerde emotioneel en schold de verdachte en de rechters uit. De familie van de verdachte moest via de achteruitgang de rechtbank verlaten. Totaal emotioneel verslagen zijn wij, totaal vol onbegrip dat dit uiteindelijk toch de uitspraak is geworden. Je vindt de straf te laag? Veel te laag, veel te laag. En ik wil ook eigenlijk gewoon een boodschap meegeven aan de rechters en het rechtssysteem hier in Nederland. Stap uit je uniform en kom met ons mee de straat op. Dan gaan we de straatcultuur kennen en dan ga je weten met wat voor daders we te maken hebben. Zeggen jullie dat ze eigenlijk niet begrijpen wat er speelt? Dat zeg ik zeker, dat weten ze echt niet. Ik heb alleen maar verslagen en ondane gezichten gezien. Emoties ook in de zaal, hebben jullie als pers ook gezien, liepen enorm hoog op. Ja, het is onverteerbaar. En met name het punt dat ze zo hebben gehamerd en hun advocaat met hen. Hier moet het volwassen strafrecht worden toegepast. Dit is geen jeugdstrafrecht meer. Iemand met dit verleden heeft al een keer laten zien dat hij niet leerbaar is. Ja, en ja, gevoelsmatig alsof alles een beetje in zijn voordeel waar mogelijk wordt uitgelegd. Dus het is niet raar dat die emoties zo hoog oplopen. De familie van René is dus teleurgesteld dat de rechtbank heeft gekozen voor het jeugdstrafrecht. Maar volgens de rechtbank was er eigenlijk geen andere optie. Het uitgangspunt is dat bij minderjarigen jeugdstrafrecht wordt toegepast. En deze verdachte was nog net 16, bijna 17 op het moment van het plegen van het feit, dus nog echt minderjarig. En de rechtbank kan daarvan afwijken als daar redenen voor zijn die ook liggen in de persoonlijkheid van de verdachte. Nou, in dit geval zijn er juist allemaal redenen om aan te nemen dat juist het minderjarige strafrecht inderdaad moet worden toegepast, omdat hij, kort gezegd, achterliep in zijn ontwikkeling, minder intelligent, sociaal-emotionele ontwikkelingsstoornis en ook een slechte gewetensontwikkeling. En dat zijn allemaal dingen die niet horen bij volwassen zijn, maar juist wel bij het zijn van een minderjarige. Nou, is er na de eerste dag van de rechtszitting een filmpje verspreid, waarop de verdachte te zien was terwijl hij een beetje triomfantelijk deed over de strafeis. Heeft de rechtbank dat nog meegenomen in de overwegingen? Dat filmpje ondersteunt naar oordeel van de rechtbank de mening van de deskundige dat hij verminderd toerekeningsvatbaar is en dat hij achterloopt in zijn ontwikkeling, waardoor het juist goed is dat het minderjarige strafrecht van toepassing is. Ondanks het tumult in de rechtbank hoorde de verdachte het vonnis kalm aan. Of er nog een hoger beroep komt in deze zaak is onduidelijk. De partijen hebben 2 weken de tijd om dat aan te tekenen. 30 Zeeuwse boeren hebben interesse in vrijwillige uitkoop, dat meldt de provincie Zeeland. Vandaag werd bekend hoe die uitkoopregeling eruit ziet en voor wie die bedoeld is. Daarom kunnen volgens de provincie nu de onderhandelingen met de 30 boerenbedrijven beginnen. Merendeel van de bedrijven die zich hebben gemeld bij de provincie betreft varkens- en rundveehouderijen. Nabestaanden van de vermoorde Johan Quist hebben in een slachtofferverklaring voor de rechtbank in Rotterdam laten weten geschokt te zijn over de manier waarop hun vader en man is gevonden. Maar ook dat ze alle media-aandacht als erg belastend ervaren. Schoenmaker Johan Quist werd vorig jaar vermoord in zijn winkel in Vlissingen. De verdachte, die ook 2 mensen zou hebben doodgeschoten op een zorgboerderij in Alblasserdam, hoort morgen de strafeis. Op de eerste werkdag dat de Haringvlietbrug dicht is, was het vandaag gelijk al aanschuiven op de omleidingsroutes.
Tijdens de spits vanmorgen liep de vertraging op tot een uur. Ambulancedienst Witte Kruis laat weten dat er voor tijdens deze periode met werkzaamheden extra afspraken zijn gemaakt met Belgische ziekenhuizen om te voorkomen dat het Witte Kruis in de file komt te staan naar Rotterdam. Creatieve oplossingen zijn dus kortom geboden. En voor Zeeuwen die dus in Zuid-Holland werken, betekent dat ze maar moeten gaan thuiswerken. Of in een camping of een bed and breakfast in de buurt van hun werk moeten gaan slapen. Corina uit Zierikzee die pakt het weer anders aan. Zij heeft vrijgenomen. Ja, dat is zeker nogal wat voor één dichte brug. Ja, maar anders had ik 2 uur reistijd ongeveer gehad, enkele reis. En ja, dat zag ik eigenlijk gewoon niet zitten. Door vooruit te werken en vakantie op te nemen, kon ze met haar werkgever in Oud-Beierland regelen dat ze de 8 weken dat de brug gesloten is niet hoeft te werken. Thuiswerken was namelijk voor haar geen optie. Ik kan moeilijk de patiënten meenemen naar huis en daar de beugels controleren. Dat gaat niet lukken, dus dit is een goede oplossing. Ja. Ondanks het gedoe heeft Corina wel begrip voor de werkzaamheden. Weet je, als het gemaakt moet worden, moet het gemaakt worden. Dus daar heb ik zeker begrip voor. Het moet veilig zijn. Alleen ik denk dat ze te lang niks gedaan hebben, waardoor de brug steeds slechter is geworden. En dan lopen ze er nu tegenaan dat die 8 weken dicht moet. En dat is niet alleen voor mij een groot probleem, maar voor heel veel andere mensen. Het was de afgelopen dagen al flink zweten, maar nu is het officieel. De eerste Zeeuwse hittegolf van het jaar is een feit. Ondanks die hitte is de zee nog wel erg koud en dat temperatuurverschil kan gevaarlijk zijn. Hoe is het zeewater? Koud. Gaat u er nog niet in? Nee, zeker niet. Redelijk fris aan de voetjes toch, ja? Het is nog een beetje fris, hè, Ties? Ja. Nog niet gezwommen? Nee. Het is ook vandaag weer een heerlijke zomerse dag. Maar dat zeewater, dat is met 16 graden erg koud aan de voetjes. En daarom is de reddingsbrigade extra alert. Ja, de gevaren van het koude water zijn echt kramp en paniek. Als bezoeker kun je kramp krijgen door de temperatuurverschillen. Omdat het ineens een klap is. En door die kramp of die grote klap kun je ook in paniek raken. En dat zijn wel echt de gevaren. Bij Samen Recht Vinden zijn inmiddels al 250 zaken behandeld. De organisatie rijdt sinds 2 jaar met een bus door de provincie om op een laagdrempelige manier juridische problemen op te lossen die inwoners hebben met bijvoorbeeld de Belastingdienst, gemeente of een woningcorporatie. Het initiatief is genomen omdat de afstand tot de rechtbank soms best groot is in Zeeland. En volgens de bedenkers is het ook lang niet altijd nodig om een rechter te betrekken bij juridische problemen. Patiënten thuis psychische hulp verlenen, waardoor er meer bedden verdwijnen bij de psychiatrische ziekenhuizen. Het roept vraagtekens op. Karin Dekkers van Emerges helpt elke dag cliënten die thuis blijven wonen. En zij is er juist van overtuigd dat deze hulp de meeste mensen erbovenop helpt. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Links psychotherapeut Karin Dekkers, rechts haar cliënt Lia Nagelkerke uit Rilland. Lia heeft een eetstoornis. Hulp via de huisarts was onvoldoende, dus kwam Karin in beeld. Ik ben 75 en ik heb nog een aantal jaren voor me. En die wil ik gelukkig doorbrengen en niet ongelukkig. En daarom ben ik dus hier in therapie gegaan om toch nog wat van mijn leven te maken. Neem plaats. 13.000 mensen per jaar krijgen hulp via Emerges. Zij worstelen, net als Lia, met hun mentale gezondheid. Denk aan mensen met een depressie of psychose of een zware verslaving. Ze krijgen meer en meer ambulante zorg. Dat is een chic woord voor hulp, terwijl de cliënt thuis blijft wonen. Ja, ik vind het een hele fijne manier van hulp verlenen. Wat zo positief eraan is dat de cliënt inderdaad in hun eigen thuissituatie kan blijven. En dan inderdaad wekelijks of 2 wekelijks bij mij op kantoor komt. En dat maakt in ieder geval dat zij zo min mogelijk met veranderingen te maken hebben. En ja, als dat voldoende toereikend is en de cliënt kan zo aan zijn zelfredzaamheid werken, ja, dan is dat eigenlijk een hele mooie manier van zorg. En je had het ook over, het roept wel emoties op als je dan vooral die eerste dag Vooral de eerste dag, ja. Voor de meeste mensen is hulp thuis ook beter, zegt Emerges. Bedden worden in de kliniek steeds meer afgestoten. Dat stuit op weerstand en kritiek. Want blijven er genoeg bedden over voor mensen die het thuis niet redden? Volgens Dekkers wel, al is het voor een kleine groep en zo kort mogelijk.
Soms heb je te maken ook wel met cliënten die wat ernstige psychiatrische problematiek hebben en bijvoorbeeld ook suïcidaal zijn of een suïcidepoging doen. Ja, en dan is het natuurlijk wel heel belangrijk dat daar ook concreet direct opvang voor is. En dat er daar ook aan gewerkt kan worden vanuit de klinische setting. Ja, af en toe was het wel eens moeilijk, dat moet ik wel zeggen, maar het lukt. Lia kan na 2 jaar therapie weer vooruit. 2 jaar geleden was ik echt heel gesloten. Ik gaf nooit mijn eigen... Ik zei nooit iets van ik hou van jou of dat soort dingen, zeg maar. Maar dat doe ik dus nou wel. Ja, ik laat de mensen ook dichter bij me komen. Ik ben mijn muurtje aan het afbouwen. Ik had een hele dikke muur om me heen. En daar kwam niemand doorheen. En dat is nou wel zo. Ja, hij is heel hard afgebrokkeld hoor, moet ik zeggen. Ik ben nooit te oud om te leren, zeg ik altijd. Dus ja. En ik raad de mensen het aan van, heb je problemen? Doe er wat aan. Maak toch iets van je leven. Ja. 'S Morgens vroeg was er nog wat bewolking. Dat kwam door buien gisteravond in Zeeuws-Vlaanderen. Verder was het opnieuw stralend zonnig en warm met maximale temperaturen van 30 graden. En dan zitten we dus midden in die hittegolf. Morgen opnieuw veel zon, dan wordt het 28 tot 30 graden. Daarna langzaam door de week heen ietsje koeler. Op onze site nu aandacht voor Zeeuwen die willen trouwen. Die moeten dit jaar namelijk veel meer betalen dan vorig jaar. Het grootste verschil vinden we op Noord-Beverland. Daar werd het maar liefst 158% duurder. Honderden euro's meer ben je daar kwijt om te trouwen. Hoe duur het is in jouw gemeente, dat kun je natuurlijk vinden op onze site en natuurlijk ook in onze app. En dat was het voor vandaag. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.